Goeiedag lieve mensen en welkom terug bij Jaspers Moestuinmagie. Vandaag ga ik jullie leren hoe je deze super lekkere vijgenflappen zelf kan maken. Het is een recept wat ik zelf heb ontwikkeld. Ik heb deze vijgenflappen al heel vaak meegenomen naar allerlei feestjes en iedereen is er fan van. Laten we beginnen. Nou, allereerst om te beginnen, we nemen bladerdeeg. Ik gebruik zelf bevroren bladerdeeg uit de winkel. Je kan ook voor verse gaan of het zelf maken. En natuurlijk het hoofdingrediënt, vijgenjam. Die heb ik zelf gemaakt. Daar heb ik een hele video over. Kan ik zeker aanraden om die even te kijken. En daarnaast kan je er ook voor kiezen om er bijvoorbeeld eigeel overheen te strijken. Dat doen we dan ook met een kwastje. En dan nog wat rubrietsuiker eroverheen te strooien. En aan het einde moet je ze ook nog even dichtduwen met de vork. Dat ga ik zo meteen helemaal laten zien. En we hebben natuurlijk ook een oven nodig om ze in af te bakken. Dus die heb ik hier ook klaarstaan. En dan gaan we nu als eerste nog even het ei uit de tuin pakken. En dan heb ik eerst nog wat tips voordat we beginnen. Het is handig om de bakplaat nat te maken. Dan kan je het bakpapier er aan laten plakken. Dan gaat het niet bewegen, komt het niet omhoog. Is gewoon veel makkelijker. En daarnaast is het handig om het bladerdeeg ongeveer een uurtje van tevoren eventjes in de koelkast te leggen. Want ja, in de koelkast kan het in elk geval een beetje ontdooien en dan werkt het gewoon veel makkelijker. Dus als ik die bovenste pak, ja, die is al iets zachter. De onderste, die zijn nog wat harder. Dus dan leg ik er ook alvast 3 zo op een rijtje klaar. Het gevolg daarvan is dat de bladerdeegschijfjes alvast een beetje ontdooien en dat ze gewoon veel makkelijker zijn om mee te werken. En dan gaan we nu beginnen met de uitleg voor hoe je de vijgenflappen stap voor stap opbouwt. Nou, om te beginnen haal ik eerst het papiertje van het bladerdeeg ervan af. Deze hebben we niet nodig, willen we er niet bij hebben. En daarna begin ik met het bladerdeeg op te vullen. Ik pak zelf een eetlepel en ik doe per stukje bladerdeeg 1 grote eetlepel erin. Deze vouw ik vervolgens dicht, zodat ik ze met z'n allen op de bakplaat kan leggen. Ik vind het zelf het makkelijkst werken om gewoon eerst de bakplaat op te vullen, dat je er 10 vijgenflappen op hebt liggen. En daarna ga ik nog aan de gang met de eigeel en het rubrietsuiker eroverheen gooien. In principe moet je eerst het eitje scheiden, zodat je alleen het eigeel overhoudt. Dit doe ik heel simpel op deze manier. En daarnaast is het belangrijk dat je het eigeel dun uitstrijkt met bijvoorbeeld een kwastje, zodat alle vijgenflappen een beetje bedekt zijn. 1 eitje is perfect genoeg voor 10 vijgenflappen. Als we al het eigeel over de vijgenflappen heen hebben gestreken, dan is het tijd om er ook nog rubrietsuiker overheen te strooien. Dit geeft namelijk een extra crunchy bite erbij. Hoeveel je hiervan precies gebruikt is natuurlijk op eigen voorkeur, voor eigen smaak. Zelf gebruik ik deze hoeveelheid. Maar als jij iets minder of meer wil gebruiken, dan kan dat natuurlijk ook. Nu de vijgenflappen klaar zijn, mogen ze de voorverwarmde oven in. Zelf zet ik hem op 200 graden en dan moeten ze er ongeveer 15 minuten in. Maar het verschilt natuurlijk een beetje per oven, dus kijk zelf even. Misschien moeten ze iets langer, misschien moeten ze iets korter. Het kan verschillen. Nou, ze hebben er 15 minuten in gezeten. Ze zijn prachtig goudbruin. Dus het is tijd om ze eruit te halen. Gebruik iets van een handdoek of iets anders, want die plaat is natuurlijk gloeiend heet. En dan, tada! Zo, die zien er prachtig uit. Nou, zoals jullie konden zien is dit een super makkelijk recept. Maar het resultaat mag er wezen hoor. Ze zijn echt super lekker. Nou, of je nou een feestje hebt of niet, ik kan het sowieso aanraden om ze een keertje te maken. Proef ze, probeer ze, je bent direct verkocht. Want echt, ze zijn ongelooflijk lekker. Ook kan je als alternatief andere soorten jam gebruiken. Bijvoorbeeld ananaskersenjam, frambozenjam, rabarberjam of welk soort jam naar keuze dan ook. Hiermee kan je uiteraard ook super lekkere flappen maken. Hartstikke bedankt voor het kijken en hopelijk tot de volgende keer.